Welkom terug bij deel 2 van Made in Limburg. Straks praat Maurice van der Linden met Rick Jansen. Onder de naam DJ Admin reist hij tot in Dubai om zijn muziek ten gehore te brengen. En Rob en Mildred Heuts hebben alles in Limburg achtergelaten om hun droom in Zuid-Frankrijk te verwezenlijken. Als vierde schuift Suzanne Maris aan tafel aan. Zij maakt haar debuut als vaste gast. En als u de reportage of bedrijf in beeld terug wilt zien, kijk dan op tvl.nl. En bij mij zijn aangeschoven de gasten van vandaag. En dan kijk ik naar rechts voor de kijkers thuis. Links Rick Jansen, DJ Admin, van harte welkom. Dankjewel. Aan de overkant Rob en Mildred Heuts, van harte welkom. Jullie zijn beide patron domaine Le Serre. Spreek ik het goed uit op zijn Frans? Ja, heel goed. Helemaal goed. Ja. En Suzanne Maris, een nieuw gezicht als vaste gast. Ook van harte welkom. Rick, bij jou te beginnen. Ik vraag mijn gasten altijd, neem een voorwerp mee. Ja. Ja, je hebt van alles hier op tafel liggen. Mag ik kiezen of is het... kies maar. Kies dan maar. Kies maar, ja. Ja, dan, kijk, dit kan ik me voorstellen. Hoofdtelefoon. Hier zal heel veel muziek op staan. Kan ik me ook nog voorstellen. Maar dan komt hij. Ja, de bril, hè? De bril, vertel. Ja, dat heeft toch met merchandise te maken. Hè? Vaak denken mensen dat het draaien van muziek alleen draaien van plaatjes is. Maar daar komt natuurlijk nog een hele ondernemerstak bij kijken. En dit is een van de promotiemiddelen, net zoals hier, de flyers, de stickers. Maar hoe kan een bril nou dienen als... je hebt hem altijd op. Ik heb hem zelf altijd op, inderdaad. En na het optreden wordt hij in het publiek gegooid voor de mensen die wat willen vangen. Maar hij wordt ook op festivals en op feesten verkocht. Dus op dit festivalseizoen zagen we mensen op een gegeven moment met mijn bril rondlopen. En toen vroegen we ons een beetje af van waarom hebben jullie die nu op? En zeiden mensen, ja, maar ik kan mijn goede bril niet naar een festival opdoen. Maar ik wil wel iets op mijn hoofd hebben staan als fashion item. Dus toen hadden ze die bril opgezet. En nou goed, mijn naam staat dus op de buitenkant. Kijk, ja. En, dat maak je reclame. Ja, dat is de reclame. Ja. Ja. Gaan jullie wel eens naar festivals? Ja, ik was al Zijn jullie festivalgangers? Nee, eigenlijk niet. Nee. Helemaal niet. Wel muziekliefhebbers? Ja. En welke kant moet ik dan denken? Nou, heel divers eigenlijk. Ja. Heel divers. Ja. Maar ik heb een liefst klassieke muziek. Klassieke? Ja. Dat zal bij jou niet... Elementen. Toch? Jawel. Zit er wel in? Ja, tuurlijk. Welke dan? Van welke componisten? Nou, niet echt van componisten, maar als je kijkt echt de basis van de dancemuziek en vroeger de trendsmuziek, daar zaten toch heel veel melodieuze stukken in, die wat vanuit vroeger ontstonden. Ik heb eens Beethoven of zo langs horen komen. En dat is met name, tussen al het gedruis door, heb je nog wel eens een stukje dat, een bekende melodie van vroeger of zo. Dus is klassiek in een nieuw jasje dan. Ja. Wanneer wist jij, ik moet muziek gaan draaien voor anderen en niet alleen voor mezelf boven op dat kamertje? Want hoe oud was je toen? Toen ik echt begon was ik een jaar of 14 of 15 denk ik. En toen binnen 3 jaar had ik zoiets van, nou misschien is het nu tijd voor de volgende stap. Toen ben ik in jeugdcentra gaan draaien. En wanneer weet je dan nou van, datgene wat ik doe, volgens mij vinden mensen dat wel leuk. Want heel veel jonge mensen willen graag draaien. Ja, wanneer dat kwam? Ik denk toen we echt, ik geloof in 2012 hebben we het eerste festival gedraaid. Echt op het mainstage staan, op een hoofdpodium, op een hele goede tijd. En daar stonden ineens 1600 mensen. En het weer was goed en de zon was net onder. Ja, ongelooflijk. En toen dacht ik van, misschien kan ik wel meer dan alleen maar die lokale jeugdcentra of die kroegen of die discotheken pakken. Maar dan kan ik misschien ook wel een stap verder richting festivals of richting het buitenland zelfs. Hoe kom je daartussen? Goed ondernemen. Ja, is het dat? Jezelf verkopen? Je zou jezelf in de markt moeten blijven houden. Hè? Want wat je zegt inderdaad, er zijn heel veel jonge mensen die het graag willen doen. En je moet niet voorbijgestreefd worden. Ja. Dus je moet iets vinden waardoor dat je in de markt blijft en dat is ondernemen. Nou, maar is het bij een artiest, ik bedoel, als hij op de radio wordt gedraaid en vaak wordt gedraaid, dat is eigenlijk het moment dat je weet van nu gaat het de goede kant op. Ja. Geldt dat voor jou dan ook? Nee, want ik maak geen muziek. Nee. Dus je hebt echt de producers als het ware, een Afrojack, een Hardwell zie ik daar ook onder, die maken hun eigen nummers en eigenlijk in hun shows presenteren die hun eigen nummers. Dat doe ik niet. Ik draai eigenlijk andermans muziek en ik zoek net zo lang tot ik de perfecte samenstelling heb van een set bijvoorbeeld. Van die artiest pak ik iets en uit die stijl pak ik iets. En zo voeg ik eigenlijk alles bij elkaar. Dus daar zit wel een enorm groot verschil in wat mensen vaak niet weten. Ja, precies. En dat is heel normaal. Maar voor ons is er echt een duidelijk verschil in producer zijn of DJ zijn. Ja.
Nog een groot verschil. Je bent in het dagelijks leven bij gewoon Nee, stop, ik zeg het verkeerd. Bij je leerkracht wilde ik al zeggen. Want wat ik eigenlijk wil aangeven. Wat zijn dat voor 2 verschillende werelden? Ja, geen idee. Ik wilde heel graag iets in mensen opleiden doen. En mensen iets bijbrengen, mensen een inspiratie geven. En van de andere kant, kijk, ik ben ook maar een simpele Roermondse jongen. En ik probeer dus nu ook aan die kinderen op school te laten zien. Hey jongens, als je maar hard genoeg werkt, dan kun je worden wat je wil. Alleen er zal gewerkt moeten worden. En als jij beter wil zijn dan iemand, dan zal je harder moeten werken. Maar hoe groot is dan die wisseling? Ik bedoel, je hebt onlangs in Abu Dhabi gestaan. Ja. En denk dan kom je terug. En dan sta je de dag erna, bij wijze van spreken, sta je voor de klas. Dan moet toch echt hierboven een knop omgaan, lijkt me. Ja, vreemd genoeg niet. Nee. Want ik ben natuurlijk wel eens op een... ik begin dan dinsdag meestal maar werken. En, we hebben inderdaad maandagmiddag in Abu Dhabi gestaan. Dinsdag was ik daar terug. Nou, dan heb ik natuurlijk een jetlag van hier tot aan Abu Dhabi terug. Maar vervolgens, als ik eenmaal voor die klas sta, dan voeden die kinderen mij met energie. En dan kan ik gewoon ook de hele dag door. En hoe vinden jouw leerlingen dat jij DJ bent? Ja, top. Dat durf ik best te zeggen. Ja. Ze zijn... Vaak komen ze inderdaad ook gewoon naar de optredens toe om te kijken inderdaad. Dus op vrijdagmiddag om 3 uur gaat de bel en dan zijn ze klaar. Ja. En dan vrijdagavond om 9 uur, dan zie ik ze helemaal voor me. Ja, en ik snap inderdaad dat voor sommige mensen heel lastig is. Dat ze zeggen, ja, maar een leraar is toch iemand die wat je van 9 tot 3 ziet. Maar goed, ja, kijk, iedereen heeft zijn hobby's en dit is mijn hobby / werk. Dus wie zou er iets tegen hebben dat ik dat leuk vind? Ik vind het hartstikke... Het zijn natuurlijk indirect, spelen zij natuurlijk ook een rol in het succes. Want als zij massaal naar die optredens komen... Nou, ja, tuurlijk. En met de digitale media, tegenwoordig Facebook. Ik bedoel, je hebt genoeg vrienden, denk ik. En dat moet zich allemaal verspreiden. Doe je ook wel eens iets mee in de les? Ik geef economie, dus dat ondernemerschapsdeel, dat probeer ik ze wel uit te leggen, dat het meer is dan alleen maar plaatjes draaien. Dus daar kan ik heel veel mee in de les. Ja. Ja, je had het net over verschil maken. Kun je leven ervan? Want iedereen, ik bedoel, we kennen allemaal de grote namen en die denken van... Rick is vandaag hier met de helikopter naartoe gevlogen en die vliegt straks weer terug naar Roermond. Ja, het wordt natuurlijk wel geromantiseerd. Er valt van te leven. Er valt best aardig van te leven. Maar het is natuurlijk risico. Want kijk, dit jaar hebben we 150 optredens gehad. Nou, dus, als je deelt over 52 weekenden, dan kun je zien dat je gemiddeld 3 keer per week staat. Ik heb nog geen weekend vrij gehad, dus dan weet je ook wel hoe druk dat het is. Maar kijk, het kan zo goed zijn dat volgend jaar dat mensen zeggen, we kiezen nu toch voor de jonkies van de jaren of 18. Want het kost uiteindelijk een ondernemer, kost het geld. Dat snap ik, maar stel jij moet de keuze gaan maken. In het onderwijs blijven of echt de stap maken naar fulltime DJ? Of is dat een gewetensvraag? Gewetensvraag. Ja. Dat kan ik niet. Nee, dan zou ik... Ik heb wel eens gedacht van, oké, moet je misschien niet eens gaan zeggen, weet je wat, dat onderwijs, dat kan altijd nog. Maar ik probeer het nu gewoon zo te plannen dat het alle twee kan. En ik wil niet dat ze op mijn werk merken, als het ware, dat ik moe zou zijn of zo. Ja, kan ik me voorstellen. Wil ik ook niet. Nee. Ik wil ook niet dat ze op het draaien merken, of in de optredens merken, dat ik 's morgens ben begonnen met werken. Dus het is wel gewoon keihard werken. En we hebben wel eens vaak werkweken van totaal 110 uur. Ja. Dat klopt, maar dat is een keuze. Dat doe je graag dan. Ja. Van die 150 keer, hoe vaak zit je buiten Nederland? Ik schat 50 à 60 optredens. Dat is best veel. Dat is veel, ja. En hoe komt dan bijvoorbeeld Abu Dhabi, hoe komen ze bij je... Vraag je het niet af? Nee. Ja, soms wel, maar ik krijg dan nooit echt een antwoord op. Te zeggen mensen, we hebben het gezien, we hebben research gedaan. En ja, goed, en bijvoorbeeld in Abu Dhabi, het is een heel bizar verhaal, maar toen ik 2 jaar geleden incheckte op mijn vakantie, toevallig in Dubai, toen werd ik herkend aan de receptie. En ik wist niet waarom, maar er was een Russisch meisje, die dame, ik zag haar al kijken, want ik ken hem ergens van. En toen bleek de dag daarna, toen ik mijn paspoort ging ophalen, dat ze mij dus het jaar daarvoor op een festival had horen draaien.
En zij zei, ja, maar dat vond ik zo vet, waarom kom je niet hier in Dubai draaien? En ik zeg, ja, dat wil ik wel. Ik zeg, maar ja, hoe moet ik hier ooit binnenkomen? Ja. En toen zei ze, nou, weet je wat, ik zorg dat jij vanavond of morgen, nou, wanneer dat je wil, zorg dat jij een afspraak hebt met een van die clubeigenaren. En zo ben ik daar terechtgekomen en dan heb ik daar weer op een paar feesten gedraaid. En dan begint het weer, dan wordt het begint het te leven inderdaad. Het is netwerken en op het moment dat wij ergens staan, dan komen altijd wel mensen die zeggen, hé, maar wil je dat niet een keer bij ons doen? En zo zijn we bij Abu Dhabi gekomen en nu gaan we, dat gaat zo snel. Als je eenmaal erin bent en je kan echt een product leveren en je kan heel simpel gezegd geld opleveren, want daar kijken ondernemers natuurlijk naar. Ja, want zij moeten de zaak vol hebben als jij draait en dan verdien jij ook je centje. Inderdaad, en het moet dus win-win zijn. Maar op het moment dat zij denken van, hij kan internationaal draaien voor een internationaal publiek. En hij kan ervoor zorgen dat er extra mensen komen, dat die mensen extra lang blijven hangen, dus extra consumeren. Dan zullen zij zeggen, nou, dan vinden we het wel interessant om jou daar naartoe te halen. Ja, nou, nog even aan het eind nu. Samen met MC Farrett. Ja, ik bedoel, ik moet dan even gaan spreken, maar volgens mij weet jullie wat MC voor staat. Nee, je mag niet kijken, want ik had hem ook fout. Ja? Nee, het is de Master of Ceremony. Ja. Wat doet hij precies? Ja, het is een ceremoniemeester idee. Dus, hij presenteert, hij kondigt aan, ik noem hem ook altijd een bliksemafleider. Heel simpel, omdat hij doet alles met de mensen. Op het begin was ik alles zelf aan het doen. Dus, en ik was aan het praten door de microfoon en ik was aan het draaien, ik was muziek aan het zoeken, ik was met mensen aan het praten, ik ging een keer op de foto. En dat was op het begin te veel. En nu hebben we eigenlijk gezegd, jij gaat dat deel doen met het entertainment en laat mij alsjeblieft helemaal op die muziek richten. Dus eigenlijk, als ik draai, heb ik gewoon een uur of 2 uur die koptelefoon op en dan stoort eigenlijk niemand mij ook. Dan kan ik gewoon helemaal alles luisteren. En samen brengen jullie dan die show en dat is de verdeling. Ja, dat is onze kracht, zeg ik. Dus, hartstikke mooi. Ik ben benieuwd wie bij jullie de ceremonie is. Maar dat horen we zo meteen na de reclame. Tot zometeen.